In de jaren 70 en 80 zijn in het Lommelse huis Tamar 700 zwangere vrouwen in nood gedwongen om hun kind af te staan voor adoptie. Dat is vanmiddag gezegd in de commissie Welzijn in het Vlaams parlement. Daar werd ook een beeld geschetst van de schrijnende omstandigheden waarin zoveel Limburgse meisjes hun baby moesten afstaan en hoe sommigen daarna voor de nonnen bleven werken in de hoop om nog iets van hun kind te weten te komen. We beginnen de reportage met een getuigenis van een vrouw die 30 jaar geleden op haar 16e haar kind moest afstaan. Heel veel emoties komen er naar boven en heel veel boosheid. Omdat ik niks kunnen doen heb voor mijn kind. Elise werd verkracht door een priester en was dus ongewenst zwanger. Ze werd verbannen naar het voormalig ziekenhuis in Lommel, waar de zusters van Kindsheid Jezu werkten. Zij hebben me ingepraat, maar ik zei altijd dat ik dat kind wilde houden. En dan rammelden ze me gewoon door elkaar, iedere keer als ik dat zei. Dus om den duur dan zwijgt je en dan laat je het maar over u komen. Zoals Elise waren er in de jaren 70 en 80 meer dan 700 ongewenst zwangere vrouwen die op de zolderverdieping van het Middelares ziekenhuis in Lommel verplicht werden om een baby af te staan voor adoptie. Dat is vandaag bevestigd in de commissie Welzijn in het parlement. Getuigenissen van moeders vertellen ons dat wie in Lommel beviel, die werd gewoon verdoofd. Ofwel voor de bevalling of onmiddellijk na de bevalling, zodat ze het kind niet kon zien. En niet alleen in Tamar verbleven die ongewenste zwangere meisjes, maar de zusters die waren zo slim en die hadden dan buiten de instelling huizen gehuurd in Lommel. En met het oog dat daar de geboortemoeders konden verblijven. Maar deze konden daar echter alleen verblijven als zij ook zwangere meisjes opvingen. Die geboortemoeders die blijven altijd rond Tamar hangen, gewoon in de hoop dat de zusters hen enige informatie zouden geven over hun kind. En daarmee deden zij ook alles wat die zusters vroegen. In de commissie werd een beeld geschetst van de verpletterende verantwoordelijkheid van de kerk. Er werd dus met veel verwachting uitgekeken naar de verklaring van monseigneur Herman Kozijns, de secretaris-generaal van de Belgische bisschoppen. Zijn uitleg sloeg de parlementsleden met verstomming. Men kan niet zeggen dat deze instelling op de zusters aanstaande moeder dwongen tot adoptie. Wat ik dikwijls lees in kranten. Zij waren een schakel in een ketting die deze keuze maakte. Dat aanstaande moeder de zwakste schakel is, dat is duidelijk. De vertegenwoordiger van de kerk legt de verantwoordelijkheid niet alleen bij de ongewenst zwangere meisjes zelf, maar ook bij hun ouders. Tegenover alle andere betrokken partijen waren de ouders natuurlijk veel sterker en was de aanstaande moeder de afhankelijke partij. Dat adoptie soms tegen het natuurlijk verlangen van de aanstaande moeder inging en dus als gedwongen ervaren werd, of nog wordt, is begrijpelijk en maar ook tragisch. De uitspraken van Kozijns lokten een storm van verontwaardiging uit bij de volksvertegenwoordigers in de commissie. Politici van SPA, CD&V, N-VA, Open VLD en Groen toonden zich diep geschokt door wat de vertegenwoordiger van de bisschoppen zei. Weet u wat na decennia zoeken die mensen rust brengt? Eindelijk een kind terug te vinden. En weet u wat nog kan verder helpen bij die rust? Dat u namens de kerk toegeeft dat die adopties gedwongen zijn gebeurd, dat u wellicht, en dat wil ik aannemen, indertijd als instantie niet besefte dat u daarmee een grove fout beging, maar dat u dat nu wel beseft. En toch zit ik hier nog altijd te trillen op mijn stoel van verontwaardiging. Ja. Mijn maag is letterlijk omgedraaid omdat ik dacht dat dit een kans ging zijn voor alle betrokkenen, ook voor de kerk, om een stap vooruit te zetten. En wat wij hier gehoord hebben, zijn 2 stappen achteruit.